De prijs voor de beste actrice. En opnieuw zijn er 3 nominaties. Wat vindt u daarvan? Anneke Blok, Zo'n in banale uw mening graag. Typologie. Zo'n discriminerende vrouw, bril, Hilversum 4. Nou, ik zal hem eens laten zien wat ik nog meer in huis heb. Annette van Nieuwenhuizen voor een rol in Leedvermaak. Proberen 46 naar Canada zou zijn gegaan als we jou hadden mogen houden. Nou ja, wie zal het zeggen? In elk geval was het een groot geluk dat je ouders zijn teruggekomen. Wie had het nou verwacht? Wij zeker niet. En de derde is Marijke Vleugelers in Man slaat... Veugelers, beter gezegd, neem me niet kwalijk, in Man slaat vrouw. En toen schopte hij me de trap af. En de winnares is... Annette Nieuwenhuizen voor Leedvermaak. Annette Nieuwenhuizen heeft vanavond een première in het nieuwe De La Mar Theater. Ze kan de prijs zelf niet in ontvangst nemen. Frans Wijs neemt de honneurs waar. Frans. Gefeliciteerd. Ik moet iets voorlezen. Annette heeft een briefje wat ik dus zelf nog niet gelezen heb om het... bedankbriefje van Annette Nieuwenhuizen. Wat jammer nou dat ik niet zelf hier kan zijn. Maar goed, in de eerste plaats dank ik de jury voor hun besluit mij deze prijs toe te kennen. Dan dank ik de hele crew en de hele cast. Ondanks de vele ontberingen hebben wij toch vaak onderdanig gelachen. Dan dank ik Frans Wijs voor zijn steun en vertrouwen, vooral in de kleine uurtjes van de nacht. Maar bovenal dank ik Judith Herzberg, die zo'n schitterend stuk en scenario geschreven heeft, met daarin zo'n prachtige rol als die van de onderduikmoeder Riet. Het was heerlijk om die rol te spelen. PS, doe je een beetje voorzichtig met het beest. Doe je een beetje voorzichtig met het beest.